Wij zijn momenteel in Delft en de TU Delft hebben een gebouw, de Dreamhall, daar zijn we momenteel. En dit is een gebouw waar verschillende dreamteams hun producten maken, testen en ontwerpen. Er zijn momenteel hier 5 projecten. Ik ben zelf van Hydromotion. Dat is een waterstofboot en die foilt ook. Dat betekent dat je boven het water zweeft en dan veel efficiënter bent. En dan Project Mars. Zij ontwikkelen een exoskelet, zowel de software als de hardware, om een verlamde man die vanaf zijn been af aan verlamd is, weer te laten lopen. Dan hebben we EcoRunner. Dat is een team wat een waterstofauto maakt en die heeft als doel om zo efficiënt mogelijk te zijn. Dan heb je Hyperloop. Dat is een zweeftrein die in een magnetisch veld door vacuümtunnels zweeft en dus heel weinig weerstand heeft en daardoor enorm hoge snelheden kan bereiken. En dan heb je Epoch. Dat is een team wat software ontwikkelt in de AI. En AI kan natuurlijk heel veel problemen oplossen en zij doen mee aan challenges om maatschappelijke problemen aan te pakken en die op te kunnen lossen met AI. Dit is het onderdeel dat we vandaag gaan maken. Zoals jullie weten, we maken een waterstofboot. En die staat op draagvleugels, dat noemen we foils. En die foils worden via dit onderdeel verbonden aan de boot. En het maakt het ook mogelijk om de foils te richten om zo stabiel boven water te zweven. Hier hebben we een blok waarvan dit onderdeel gaan maken. En in dit blok is te zien, hij heeft een paar opleidingen gehad, maar het grote werk moet nog gebeuren. En dan gaan we met deze frees van Dormer Pramet gaan we die vleugelvorm erin brengen. Wat je ziet, hij is erg lang. En dat maakt het mogelijk voor ons om de volle diepte van het onderdeel te bereiken. En wat we meteen gaan doen in de machine is hem rondom laten gaan in de vorm van de vleugel. En zo langzaamaan de hele vorm eruit halen, zodat we een final product krijgen. Ik neem jullie graag mee, dus dan gaan we het in de machine maken. Dus momenteel is Hydromotion net klaar met productie en assembly. Dus we gaan binnenkort testen. En dan hebben we 8 mei hebben we de bootreveal. Dus dan gaan we voor partners en ouders en vrienden gaan we de boot revealen. En daarna gaan we ons voorbereiden voor de race. Want uiteindelijk is het doel om naar Monaco te gaan en dan mee te doen in de Monaco Open Sea Class. En dat is een race die gemaakt is voor bedrijven die duurzame boten ontwikkelen en daarmee tegen elkaar strijden voor de wereldtitel. Het doel van Hydromotion in zijn geheel is om de maritieme sector te verduurzamen en te laten zien wat hydrogen kan doen en wat een groep studenten kan bereiken. En het voordeel aan Monaco is dat je daar heel veel press hebt, een heel groot event en dan kunnen we dus ons doel laten zien.